als er een beslissing genomen wordt, neem het dan voor het hele land. Het hele land is in het probleem. Het is niet alleen maar regio. Dat zien we per dag gebeuren. Dus neem beslissingen voor het hele land. En dan? Weet je tenminste waar het publiek aan toe is. Dan kun je met elkaar. En dan dichtgaan? Nou ja, kijk. Iedereen is blij dat het open gaat. En ik ook. Het gaat toch niet allemaal open? Het is echt totaal... Jouw verhaal is veel positiever dan het eigenlijk is. Ik heb het woord theater maandagavond helemaal niet gehoord. Ik heb het woord zaaltjes gehoord. Toen was iedereen in het theater... Als ik even mag onderbreken. Kan even duren deze onderbreking. Je kent jezelf. Het ging alleen maar over zaaltjes. Er mochten niet meer dan 30 mensen in. Toen ging bij iedereen de alarmbellen weer af. Ook bij jou als optredende artiest? Ja, bij makers. Ik neem aan bij jou ook. Bij iedereen. Nee. Nou, dan bij jou niet, oké. Okay. Maar wel bij allemaal mensen, bij impresariaten, bij producenten. Ik kreeg meteen die avond al 3 afzeggingen voor lezingen. Maar echt, het publiek komt al heel moeilijk naar de theaters toe. En nu is er alleen maar verwarring. Het is totaal niet duidelijk. Nu is dan duidelijk in Amsterdam welke theaters open mogen. Waaronder het Lamar. In andere theaters mogen er niet meer dan 30. 30 is gewoon een heel denigerend getal. Dat slaat in heel veel gevallen helemaal nergens op. Wat theater betreft, er is een hele grote onverschilligheid vanuit de regering, vanuit de overheid over cultuur. Vind ik een te grote onverschilligheid. Mensen hebben geen idee hoe goed er in theaters gewerkt wordt, hoe serieus de maatregelen. Ben je opeens heel veilig? Heel veilig. Er zijn dus 0 besmettingen in de theaters. Volgens mij is de hele clou, ook in het vorige gesprek, is volgens mij de hele clue de hele tijd is, nemen mensen de maatregelen serieus? Nemen mensen corona serieus? En de mensen die het niet serieus genomen hebben, die hebben er nu eigenlijk voor gezorgd dat de maatregelen opnieuw aangescherpt moeten worden. En dat theaters onder andere op een falie krijgen. Terwijl die juist heel goed... Theater is natuurlijk... Je zit als publiek naast elkaar. Dus die zijn het meest de lul van alle beroepen, alle dingen die er zijn. En jij bent rechtstreeks het slachtoffer van die verwarring. Gaat het wel door in Barendrecht? Ik zou vannacht in Purmerend gestaan hebben. Ja, had ik kunnen spelen, maar is toch maar uit voorzorg geannuleerd. Terwijl de burgemeester... Dat betreft ben ik het niet... Zijn we nu het oneens? Ik heb gezegd, het zou een nationale regeling moeten zijn. Ja, misschien moet het dat ook wel zijn. Alleen vind ik dan nog dat het, als er nu andere maatregelen voor de theaters komen dan die er golden. En er golden maatregelen waar de theaters zich aan gehouden hebben, waar 0 besmettingen uit voort zijn gekomen. Dan denk ik, als we nu weer die maatregelen gaan veranderen, ook landelijk. Waarom moeten de theaters op een kop krijgen voor iets wat ze helemaal niet gedaan hebben? Snap je? Ja, maar dan nu. Dat is wat je zegt, is niet verkeerd. Alleen. De waarheid is, bij de theaters waar ik dan bij betrokken ben, wij zijn op dezelfde maat. We hoeven niet minder mensen. Het zijn in de kleine zaal 140 en de grote zaal 250. Ja. Dus dat de zalen die wat groter zijn, die hebben een probleem. Want dat moet van 350, 400 terug naar 250. Dat is nu het maximum, hè? Al 250 als je ontheffing. Als je een ontheffing krijgt. Want er zijn ook zalen die krijgen geen ontheffing. En die moeten het maar dat 30 is, dat is dus de diverse maat. Dat is niet omdat het niet een landelijke beslissing is. Dat is wat ik...